Het wordt winter en juwet brutst de bewolking al wat en de komende dagen lichte ontmatige frost. Dat hield ik voor Takkenbieke. En het kind eind Takkenbieke, ik wil eens uitdraaien op strenge frost, maar dan moet alles een beetje mooi zitten. Daartussen terug komt er ook nog eens wat sneeuw. Ik zet het op mijn richtje. Joen en vannacht, ja, nog kans op wat lichte sneeuw, vooral in het noordelijke pad van de provincie, in het waardgebied. En verder ik wil weer opklarings, kans op mist, kans op gladens en temperaturen tussen de -2 en de -5 graden. De wind uit de oostelijke richting mooi, oost-noordoost, en die is zwak op zijn heegst matig. Morgen bewolking, zinnen zat nou lijkt het droog waar en Oedai +1. Ja, in het oosten, zuidoosten misschien nog -1. Wind uit de oostelijke richting mooi en die is matig. En daardoor viel het weer wat kouder aan. In de jontijd in de nacht naar snijnta opklarings, -4, -5 graden gemiddeld, budget opplakken misschien wel -6. En dan zetten we terug naar snijn. Dat wordt een dag met bewolking, een dag met zinnen, misschien in het waardgebied wat lichte sneeuw en verder zo dag een temperatuur om en bij de -1 graad. Dus lichte frost. Ja, de wind uit oost en zuidoost waait en die is matig. En dan de nacht naar Manjeta, -5, -6 graden, lichte ontmatige frost. En dan is het compleet winter. Het vooruitzicht op Manje compleet winter waar, hoe daar lichte frost, in de nacht matige frost, -6. De zinnen er even bij, maar ik kans op wat sneeuw staan gewoon. Wat sneeuw op Tiesje, maar een temperatuur hoe daar weer -2, in de nacht gemiddeld -6. Lichte ontmatige frost. Op Waasje willen ze wat zinnen, ik nog eens een beetje sneeuw en hoe daar de 0 graden in de nacht -4. Maar zoals ik al zei, de nacht wel eens echt kouder worden kunnen richting strenge frost. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het Waasje.